de rest van de blond gooien we achter in de auto. En dan gaan we maar naar verder blaaien om die rommel te verkeerd. Dan gooi je daar. Ja, dat is prachtig. We gingen niet met door. Waar hadden wij toen gingen? Nou, we gingen eerst een trammelandje hier met de riolering. Hier in het hoofdriool daar. En er komt deze man voor een oplossingswaardigheid. Maar de vreeg hem naar de naam en zo wat. En ik zei, nou hier is nog een. En ik zei, die giet ik draast, denk ik, komt een auto. En toen deed ik hem daar even een verhaal over diezelfde. Dat zijn de wanden. Maar je hebt geen probleem met de riolering. Ja, nou is dat gelukkig, we hebben het opgelost. Maar er moet nog wel eventjes wat gebeuren. Want je zit wat een verzakking hier bij het hoofdriool. En dat zal deze man ter zijner tijd verzorgen dat het weer goed komt. Je? Ik zit je gemeente Waardhoeken. Ja, klopt. Waardhoeken. Je bent van dit soort putsies. Nou, ik meen. Ik mag je op een riolering passen. Ja. Wat komt er voor je toe leeg gewoon? Ja, die kun je er mooi een bij pikken. Wat is dit voor een je? Dit is meer een transportvliegtuig. Ja, dit ben je over zelfs helemaal aan wend. Jawel. Nou, zo'n 40 hier wel. Dan ben we er wel goed aan wend. Is wat voor oor, die zo'n 40 hier? Ja, als je vroeger hier niet werd een soort vliegtuig, nou, dan is de laatste, ja, hoe lang ben die F-16 hier? Die ben je ook alweer mooi wat hier. Maar ja, deze hebben wat kabaal, maar ja, we krijgen aanzien 2019. Gozen die hebben nog meer kabaal, zeiden ze. We moeten maar afwachten. Dan krijg je de alarmlucht. Maar dit wie net een F-16? Nee, dit is meer zo'n transportvliegtuig. Die brengen je dan vaak wat onderdelen en zo, hè, voor die vliegtuigenboel. Tenminste, dat heb ik me verteld. Heb je er volgens West? Vleenbaars? Ja, wel, maar de open dag. Net, de baan, daar herinneren we dat die vliegtuigen dan parkeerd staan en dan kun je er even bij langs rennen. Maar dat was echt in een garage of wat, nee, dat heb ik nooit niet. Nee, daar ben ik net maar bekend. Ik nooit nieuwsgierig naar West? Nee, het kan me niet schillen. Nee, we hebben lood genomen van die dingen. Dat ja, maar als je er zat dichtbij bent, dan kan ik me voorstellen dat je denkt van, nou, ja, meer verweten. Nee, de spotters, die hebben er meer belang bij als de inwoners van Maasum. Want die staan er altijd met hele grote telelanden, nog groter dan niet hebben, staan er naar die dingen te filmen. Hij heeft nooit uit, dat is heel wat denken bij geweest. Dat zodoende.